Hugo, hoe voel je je? Ik heb een Thomasje, 1, 2, kipsaté. Gadverdamme. Ja, misschien wel, maar... Die koffer is uit. Hey, hey, pak dan! Die rookt, jongen. Ah ja. Oh. Het was weer een geslaagde ochtend op Rotterdam Stieltjesplein. Veel mensen weer lekker gesproken, man. Altijd vegetarisch gezellig. Zoals gewoonlijk. Maar goed. Onderweg naar huis. Mijn camerabeeld is nu wel beter, want ik had net die exposure stond een beetje te hoog. Hey, Corrie. Oh. Dankjewel. Hallo daar. Was niet toch sexy, hè?